Nou, het is weer Safir. Het regent weer steeds. En daarom is het land weer fieste weer ontwennen. Dus waarschijnlijk gaan we Joet de voeltjes afspenen. Nee, dat is nooit zo leuk. Dit is deze. Kom maar! Uniek. Sanne. Rising Star. Reina en Rijntje. En daarachter is volgens mij Richtje. Ja. Daar is Sjerkje. Hé, Rijntje. Hé, Reina. Nou, geef hem als je nog aan het plassen. Hé, Sanne. Hé. Hé, Rijsie. Hoi. Hé, Uniek. Oh, shit, hoe ze eruit zien. Zo vies is het in de wei. Hé, hun poetsen ze, hé. Ja. Het is tijd om weer naar binnen te gaan, jongens. Jammer. Hé, Rijntje. Is het mooi? Sjerkje komt maar net. Nou, kom maar. Hallo?
Hey, cirkje. Kom maar. Kom. Naar binnen. Nou, we gaan straks alle staan wat klem uitzien. We strieën deze middag helemaal skin. Kunnen ze weer smarrig uitzien. Deze heeft Oda dien. Credits to Oda, thank you. Vindt ze vast leuk. Nou, geef maar in de box. Raina en Gea. Hallo? Kom maar. Bah. Zal die even poetsen? Laatste keer samen, jongens. En op de grond al. Nou, welke kant willen ze op? Ja, ik weet het nog niet. Hierboven lijkt het inderdaad net.
wordt dit Rising Star. En welke is dat? Dat is Ginkgo. Ginkgo. Geen idee wie Ginkgo is. Een eventing kaart. Oké. Ja. Je wil helpen? Wat wachten op dit, hè? Ja, kan dat ook. Ja, kan het dat? Tuurlijk. Pak je dat ding, maar heb je al met dat ding gefilmd? Dit gewoon? Gewoon in je handvat kan je vasthouden. Oké. En dan als je draait, Dan, dan kom je zelf in beeld. oh ja.